Met dit mooie weer zie je steeds meer barbecues. Of het nou thuis is, op het balkon, in de tuin of in de horeca met die mooie grote groene eieren of in wat voor vorm dan ook. Maar wat is nou eigenlijk de meest ideale barbecue wijn? Ligt er maar net aan wat je op de barbecue legt. Maar ik heb er nu een gevonden, die komt redelijk in de buurt om alles een beetje te overdekken. We gaan naar Franshoek, het Franse gedeelte van Zuid-Afrika, waar het team van Mark Kent van Boekenaards Kloof wijn maakt. Wit! Gebruiken ze Viognier, Grenache Blanc en wat Chenin Blanc, maar we gaan nu rood proeven. Viognier, heel klein beetje, Syrah en wat Mourvèdre. Mooi donkerrood, goed in zijn neus, gelijk die kruidigheid die naar buiten komt. En juist door dat koelen is het allemaal net iets vriendelijker. Niet dat hele stoere robuuste, maar denk eens aan die grillsmaak. Klein beetje tijm, rozemarijn, knoflookje. Ik denk dat dit één groot feest wordt.